Hoi, welkom bij Mega Rasa. Ik ben Mega en vandaag ga ik een lekkere, simpel nasi goreng maken. Het is vegetarisch. En wat heb je allemaal nodig? 2 Spaanse pepers, 1 grote tomaat, 2 shallotjes, 2 teentjes knoflook, 2 eieren, platte peterselie, bosui, zout, groentebouillon, wat ketchup manis, wat olie om te bakken en natuurlijk de witrijst. We beginnen nu met de boemboe te maken. We gaan eerst even de peper snijden. Ik ga nu de peper snijden. En ja, je kan de zaadjes erin laten of niet. En als je niet zo van pittig houdt, kan je de zaadjes weghalen. Dan wordt het minder pittig. Ik hou wel van pittig, dus die ga ik lekker erin laten. Ik ga zo in de keukenmachine doen. Dus deze hak ik gewoon lekker grof. Doe die pepertjes alvast erin. En nu de tomaat. Kroontje weghalen, want dat is een beetje een harde stuk. Zo, ik ga zo even lekker grof snijden. Hij gaat toch in de keukenmachine, dus alles wordt fijn gemalen. En de shallotjes. Vieren snijden. Deze ruim ik even op. En nu de knoflook. Ik ga de knoflook meestal even plat maken. Zo. En dan kan je makkelijk pellen. En tweeën. Nog eentje. Oké, dan gaan we lawaai maken. Oké, ik ga alvast de bosuitjes ook snijden. Dit is natuurlijk optioneel. Als je niet van houdt, dan kan je natuurlijk weglaten. Maar het is wel lekker. Gewoon fijn hakken. Nou, de boemboe is nou klaar en nu gaan we verder. Gaan we even de pan aanzetten. Stukje olie erin. Wacht zodat het wat warm is. Hij is nou al warm.
gaan we de boemboe eerst bakken. Alles schoonmaken. De deksel ook. Nou, je gaat dit eigenlijk even bakken tot het wat donkerder wordt, de kleur. En dan kunnen wij het eitje erin doen. Nou, je ziet dat die boemboe nou al wat droger wordt. Dus het vocht is allemaal weg. En dan kunnen wij nu het eitje erin doen. Eentje. Want die andere gaan we straks bakken. Zo, maak je eigenlijk een roerei. Oké, dan mag de boemboe weer mengen. En nu mag de rijst erin. Ik heb dit is de rijst van gisteren die ik over heb. Oké, dan doen we de zout en de groentebouillon erin. En doen we eerst ongeveer 2 eetlepels ketchup mayonaise. Zo, nu zie je de witte rijst niet meer. Dus hij is dan, oh bijna. Hij is dan goed gemixt. En dan doe ik het, gaan we het laatst, de platte peterselie en de bosuitjes erin. Dan is het ook gelijk mooi voor de kleur. Het ziet er gelijk wat frisser uit. Zo. Gaan we even proeven. Doe ik even fornuis even wat zachter. Anders brandt hij natuurlijk aan. Even proeven. Er mag nog een klein beetje zout bij. Echt een heel klein beetje.
proeven. Ja, nu is het goed. Nou, de nasi goreng is klaar en nu gaan we het eitje bakken. Want als je in Indonesië nasi goreng eet, dan hoort een eitje altijd bij. Maar in Indonesië gaan we het ei eigenlijk niet droog bakken, maar we gaan het altijd een soort van frituren. Dus iets meer olie dan normaal. Nog een klein beetje. Even wachten tot het warm is. Dus je gaat eigenlijk het ei frituren, zodat je de randen van het ei wat krokante randen krijgt. En ja, dat maakt het eigenlijk lekker. Ik moet wel erbij zeggen dat je goed afstand moet nemen, want hij spettert nogal. Maar dan krijg je wel een heel lekker ei hoor. Nou, het eitje is nu klaar. Nu gaan we opdienen. Ik doe het in een kommetje. Dan krijg je een heel mooi vorm. Tadaa! Eitje erbij. En komkommer. Normaal doe ik acar ketimun erbij, dus acar van komkommer. Maar dat laat ik jullie zien in mijn volgende video. Voor nu alleen komkommer en tomaat. En dan kroephoek. En gebakken uitjes. Nou, dit is mijn simpel vegetarische nasi goreng. Vind je deze video leuk? Like hem dan en vergeet niet te abonneren. Dan weet je wanneer ik weer wat lekkers maak. Doei!